Nederland 3, dit is de VPRO. Met om 5:05 de wekelijkse camerabewegingen van Open Deur TV. En nu eerst rechtstreeks over naar Amsterdam, naar De Plantage. Welkom bij De Plantage. U ziet het achter mij. Wij zijn het lenteoffensief begonnen met een nieuwe Archimboldo. We hadden tot nu toe hebben we de zomer gehad, toen begonnen we. Toen hebben wij iets later de herfst ingezet. Toen was het winter en nu wordt het dinsdag lente. Dus dit is de lenteversie van Archimboldo. En we gaan het dus heel erg goed aanpakken vandaag. Drie gasten. En ze hebben iets met elkaar te maken, maar dat weten ze zelf nog niet. Naast mij zit Hans Verhagen. Hij is schilder en dichter en zeer bekend journalist geweest. Heeft nu een prachtige nieuwe dichtbundel gepubliceerd en een tentoonstelling in Vlissingen die volgende week opengaat. Alle reden om hem aan tafel te vragen. Naast Hans zit Carla Mulder en zij is een beetje op kamers gaan wonen bij Toneelgroep Amsterdam voor een voorstelling die heet Ecstasy. En die voorstelling heeft ze helemaal zelf aangesticht eigenlijk. Op grond van haar ervaringen heeft Gerard-Jan Reinders en hebben de acteurs een montagevoorstelling gemaakt die in ieder geval op mij grote indruk heeft gemaakt. En Carla is dus ook hier. En tegenover hen beiden zit mevrouw Dora Dolz. Zij is beeldend kunstenares en misschien kent u haar van grote stenen, felgekleurde banken die verspreid over Nederland staan, zo langzamerhand. Want daar ben je wel inmiddels redelijk beroemd door. Ja. Trouwens ook door je dochter Sonja Herman Dolz, die een geweldige film over stierenvechten heeft gemaakt. Ja. Maar die werkt weer bij de VPRO en is nu voor Diogenes op pad, anders had ze hier ook gezeten. Maar er is een tentoonstelling in Pulgri in Den Haag. En daar is je nieuwste werk te zien, schilderijen, glasobjecten. En daarvoor staan ook een bank en twee dieren. Deze. Die staat voor Pulgri. Ja, oh, ja, groter. Maar deze zijn van Maduro dan? Deze zijn van de... Ja, als ze dat willen, waarom niet? Daar mogen ze blij mee zijn. Ja. Ik begin even met Hans Verhagen. Is het nou jouw tram die door de stad rijdt? Ja, er rijdt een tram van mij door de stad, ja. Als hij tenminste niet geblesseerd in het ziekenhuis is, dan rijdt hij daar rond, ja. Hoezo geblesseerd in het ziekenhuis? Nou, er is nog eens gebeurd dat hij mechanisch iets niet deugde. Dat was vlak nadat ik hem beschilderd had, of nadat we het gedaan hadden. En nu is er weer een auto tegen aangereden, heb ik gehoord. En je zat niet zelf achter het stuur? Nee, maar ik neem aan dat iemand verblind was door de schoonheid van de tram. Ja. En dus... Hey, vertel eens, welke lijn is het? Nou, dat vraagt me niet altijd, maar dat is natuurlijk niet één lijn. Het is een heleboel lijnen tegelijk. Hij staat in een bepaalde remise en alles wat daar vandaar vertrekt, dat kan dus. Oh, maar het zijn vaak, lijn 9, lijn 14. Heb je er zelf al ingezeten? Nee. Nee. Heb je hem helemaal zelf beschilderd eigenlijk? Nee. Hoe gaat dat dan? Dat mag niet eens. Dat heb ik toen wel gesuggereerd, maar ik zei toen inderdaad, geef me maar een remise en een tram en een paar spuitbussen. En dan overmorgen kan hij rijden, een beetje bluffen. Maar dat, zo gaat dat niet. Dat moet met een ontwerp. En dat wordt dan door rijtuigschilders wordt dat uitgevoerd. Oh ja? En dat, dat is niet zo makkelijk. Is het wel geworden wat je... Anders, maar het is wel, vooral als het licht weer is, omdat ik met de paramour heb laten werken, is het wel een feeriek gezicht. Ja. Ja. We hebben net beelden ervan gezien. Op de monitor dan. Wat voor letters, wat staat erop? Er staan teksten op en er staat één klankgedicht op. Maar verder zijn het allemaal teksten uit die nieuwe bundel. Echo Put en Luchtkasteel dus. Welke? Welke teksten het zijn? Hoe moet ik dat zeggen? Moet ik ze nu allemaal gaan noemen? Of, nou, uit welk gedicht? Ik ken die gedichten nu ongeveer uit mijn hoofd. Ja.
Ik heb er veel tijd aan besteed. Okay, maar uit welk gedicht? Wat voor regels heb je op de tram laten zetten? Er staat bijvoorbeeld blijven waar je bent en toch vertrekken. Dat slaat op. Dat was een leestram, hè? Het was een tram die was gemaakt ter gelegenheid van het 50-jarig bestaan van de bezige bij en het 75-jarig bestaan van de openbare bibliotheek. En die hebben mij dat gevraagd. Dus leestram, ik noem mezelf de paramoertram, dat vind ik wel een aardige term. Maar ik heb daar dus dat slaat op dat lezen, dus dat blijven waar je bent en toch vertrekken. En dat slaat ook op het in een tram zitten. Ja. En er staan dan andere teksten nog uit die bundel in. Ja. Ik wilde eerst teksten van iedereen, maar dat pakte zo uit dat ik op een gegeven moment... Dat wilde men ook eigenlijk, ik heb mijn eigen werk gebruikt daarvoor. Ja. We hadden het plan, daarom is het ook een beetje flauw om te vragen waar die tram is, maar we hadden het plan om jou met die tram hier aan te laten komen. Dat hadden we ook al toen hij net klaar was, toen was hij ook kapot. Ja. Nu dachten we, nou, nu is die bundel uit en dan laten we Hans weer leuk met die tram hier voor Artis. En dat wou het GVB dus ook graag doen. Dus je wist doen. Het al? Ja, tuurlijk, maar dit is gewoon, dat is altijd op televisie. Ja, dat is waar, ja. Ja. Tuurlijk, we weten altijd alles al hoor. Nou ja, ik niet. En vertel mij eens iets, vertel nog eens iets wat ik niet weet. Wie weet? Wie weet? Weet je wat ik niet weet? Hoe jij leest. Zou je een gedicht willen voorlezen? Ja, ja. Luchtkasteel, een echoput en luchtkasteel heet, ja, heet de bundel, hè? Ja. En zo ziet het eruit. Dus een omslag heb ik ook gemaakt. Dat ben ik. Ja, oh, dat ben jij. Ja. Kan jij nou eens beschrijven, wat is het wezen van de man die we hier zien? Nee, dat kan ik niet. Het wezen van die man die we hier zien. Ja? Dat moet ik denk dat de camera hem nu heeft. Ja, nee, zo. Ja, keurig. Nou, nee, dat staat niet. Dat is geen zeg, het wezen zeg, van die man, hoor. Maar, zeg, ik ben blind. Wat zie ik? Niet. Een kop, hè. Ik bedoel... Wat heb je ermee gedaan, met die kop? Oh, daar heb ik wat dingen op aangebracht. Wat touches met kleur. Omdat het een zwart-wit foto is. En dat vind ik wel werken. Ja, dus, verder kan ik daar weinig van zeggen. Ik bedoel, het wezen... Ja, daar ben ik al 6 dichtbundels mee bezig om dat te bereiken, weet je wel. Dus dat is niet zo makkelijk. Zo hier even 1, 2, 3 te vertellen. Is het met woorden moeilijker dan met verf? Nee, het is anders. Je kunt de woorden zo rangschikken dat ze ook wel dat benaderen. En met verf is het ook het benaderen. Het definitieve, de echte definitie van wat iemand is, dat is natuurlijk nog nooit goed opgeschreven. Hou je van jezelf om naar te kijken? Nee. Dat kan niet. Ik ben eraan gewend nu inmiddels. Hè, maar, en vroeger was het misschien wel iets aangenamer. Maar ik kan niet van mijn stoel vallen van het uiterlijk. Nee. Ik probeer er wat aan te doen af en toe, maar ik vind het toch maar een rotkop wil ik niet zeggen, maar matig. Daar wordt toch heel wisselend over gedacht. Ik bedoel, er zijn er nogal wat die jou heel erg... Ik bijvoorbeeld ook. Ja. Maar je hebt toch wel een heel erg leuk uiterlijk, vind ik. En vooral omdat je er heel erg veel aan doet. Je versiert het altijd zo mooi. Nou, het is gewoon wel redelijk feestelijk om je te zien. Ja, nou, dat is gewoon omdat ik dus... Ja, omdat het mij toch niet zo'n pretje lijkt om naar mij te moeten kijken. Nee. Dat ik dat er probeerde nog iets van te maken. Ja, dat heb ik ook, ja. Het is meer bescheidenheid dan dat het ijdelheid is, hoor. Je hebt dan een heel leuk gedicht geschreven over je hoofd in vuur en vlam. Ja, dat staat hier daarin, ja. Ja. Welk gedicht wil je nu lezen? Wat is op dit moment... Nou, ik dacht het derde van de bundel. Dus dat is ook het derde van de eerste cyclus, begrijp je. Zal ik dat doen? Ja, graag. Okay. Het zijn 3 cycli, hè? Ja, cyclussen, ja. Nou, ik heb gymnasium Alfa en wij moesten telkens cycli. Cycli komt niet voor in die boeken, dat heb ik ook tot mijn eigen verwondering. Oh, is dat zo? Ja. Cyclussen. Dus ik heb het nog een vraag over cyclus. Maar er zijn er inderdaad 3, dat is waar. Toch nog iets plus nog een toevoeging die een beetje op de humoristische vlak ligt. Van Miss Finland, de verkrachting van Miss Finland. Ja. Zal ik dat gedicht lezen? Dat is uit de reeks, want zo kun je het ook noemen natuurlijk, hè? Cyclus, een reeks kun je ook zeggen. Dat is een goed idee, Hans. Ja. Nou, ga je gang. Uit die reeks doorgestoken waterwegen. Wie zijn waarheid en zijn zaligheid in het verleden projecteert, ontneemt zichzelf de kans om de azure roep te horen die een zwaluw op zijn eerste solovlucht uit het water destilleert. Wie daarna luistert, waant zich even geschoten in kristallen, vast, veelkantig. Maar wie die niet bestaande zekerheid van zich heeft afgeschud, onderscheidt zich eerder nog door weifelmoedigheid. Geweest waar leven nog geen leven heet, kan hij niet anders
zweren dan bij nederigheid. Zo kan hij ook niet meer vernederd worden. Als je hem aankijkt, trekt hij, zoals ze deden in het psychedelisch tijdperk, zijn pupillen wijd. Hij begrijpt. Dat zul je altijd zien. Wie de toekomst afgezworen heeft, raakt straks ook nog zijn verleden kwijt. Dat was een prachtige zin, dat slot. Wie zijn toekomst afgezworen heeft, raakt straks ook nog zijn verleden kwijt. En anders dan prachtig is ook nog waar, hè? Dat is Leg eens uit. Nou, wat heeft de dichter bedoeld? Nee, daar... Dan moet ik dus met mijn eigen woorden gaan zeggen wat ik net met mijn eigen woorden gezegd heb eigenlijk. Hè? Ja, dat is waar. Ja. Applaus is ook waar. En in welke gemoedstemming heb je dit geschreven? Waarschijnlijk vrij... Ik schrijf, als ik me echt komen in de put voel of hopeloos, dan ga ik niet zitten schrijven, eerlijk gezegd. Dus meestal voel ik me wel vitaal en tof. En dan kunnen het toch treurige dingen zijn die je schrijft. Maar dat is natuurlijk zijn twee verschillende zaken. Net zoals die ik in die gedichten niet altijd per se ik. Nee, maar het gekke is in de eerste cyclusen, want ik wil het woord nu vaak gebruiken. Ja. De eerste cyclus komt het woord ik vaak voor. Later is het meer je en wordt het iets meer naar buiten gericht. Nou, dat laatste gedicht is een beetje een vertelling, hè? Een soort historisch van een al of niet bestaande groep mensen die dus, ja, die dus eigenlijk de gang meemaken zoals wij die hebben meegemaakt als je... Nou, zoals de 50 en de 60 en 70 jaar heb meegemaakt. Vooral die 50 en de 60 jaar. Kun je er daar eentje van doen? Ja. Even kijken welke. Dat is altijd uit. Ja. Ja. Het is vervelend. Weet je wat, ik doe de eerste. Ik vind het allemaal goed, hoor. Die heet dus Niet voor Niets. Die cyclus. Het eerste gedicht luidt... Scheurend brak een boom doormidden. Het kermde door tot in je trommelvlies. Het werkte hevig op je traanklieren. Je moest je wel verschansen in de ziel van de natuur... zolang je zelf nog overeind stond als een boom. Inmiddels was het pikdonker geworden. Geen minuut te vroeg brak de maan door. Nog geen etmaal later vatte het landschap vlam. Het water zou niet lang meer op zich laten wachten. En nog altijd wist je niet waar je vandaan kwam. Wat is voor jou de noodzaak eigenlijk van een gedicht schrijven? Of... Ja, een soort innerlijke noodzaak, hè? Die zich moeilijk ook weer laten verklaren. Want je hebt zelf gezegd, gedichten maken veel gelul overbodig. Ja, ja. Ik vind het Dat is het onmachtige over praten over gedichten natuurlijk. Ja, precies. Ja, zeker. Ik vind het wel een superieur medium. Je werkt met iets alledaags, wat iedereen kent, de taal. En dan is het verder gebruik je niks, behalve dan... dat iets geheimzinnigs, weet je wel, wat van niets iets maakt. Dus je kunt ook een aantal woorden, dezelfde woorden en zeggen en dan werkt het helemaal niet. Maar als het wel werkt, dan heb je dus bijna een maximum aan informatie, om het zo maar even te zeggen, met een minimum aan materiaal bereikt, weet je. En dat is dus, je kunt er heel veel mee doen. Je hoeft ook, omdat je dus dingen kunt beweren die niet noodzakelijk zo hoeven te zijn. Die kun je weer terug, met in de volgende zin weer helemaal terugnemen. Maar ondertussen is het gezegd. En, je bent namelijk heel vrij in een gedicht. Ja, ja, je bent vrij, dat wil zeggen, je bent natuurlijk niet helemaal vrij in die zin dat je dus wel degelijk je eigen regels, de gedicht moet beantwoorden zijn eigen regels. Stelt zijn eigen regels op terwijl het geschreven wordt eigenlijk, ja. Terwijl het gemaakt wordt. En, maar dat heeft niets te maken met de regels die anderen eventueel, het wordt voortdurend geprobeerd natuurlijk om regels op te leggen van dit van nu aan moet zo. Ik kreeg nog een brief van je waarin je echt enorm zat te tieren over de regels die de heren literatuurcritici je opleggen. Nou, tieren. Nou ja, op papier. Ironisch. Dat was een brief die was bestemd om... Ik vond je behoorlijk fel en heftig. Ja, zo kom ik dan misschien met toch meer... Dat vond ik wel leuk, hoor. Als een grapje bedoeld ook, hoor. Maar ik bedoel inderdaad die mensen die... Ja, gevoel voor humor is bij mij helemaal niet ingebouwd, hoor. Gevoel voor humor is bij mij vergeten vroeger, want ik dacht, nou, die is echt heel kwaad op... Ik ken geen mensen eigenlijk waar ik heel kwaad op ben. Maar dat is een genre mensen die dus... voor wie dat eigenlijk een soort spelletje is of wat dan ook. En die zich met woordkunst bezighouden. En volgens bepaalde esthetiek en al die flauwekul. En wat wel kan en wat niet kan. En dat zijn dus de nieuwe moralisten of zo, ja. Zou je kunnen zeggen. Die ook weer aan het verbieden slaan. En die...
alsof de 50ers iemand als Lutse Bert of zo er helemaal nooit is geweest. Of laat staan de 60ers, wij. Die dan weer met vooroorlogse normen de zaak bekijken. En ze zijn eigenlijk mensen die zijn, om het grof te weg te zeggen, een beetje moderne, tegen de moderne kunst. Net zoals ze dat vroeger waren. Dat was Picasso was de grote boosdoener, weet je wel. Voel je je beledigd wel eens door ze? Gekwetst of vernederd? Ja, ze laten daar geen vragen over bestaan of ze dat ze dat ook bedoelen, weet je wel. Dat zijn ze duidelijk op uit om je te kwetsen, want anders daar hebben ze ook gelijk en anders bereik je iemand niet. Ik ben niet zo gauw beledigd, nee. Weet je wel. Dat is een beetje dubbel. Ik ben niet zo'n monofiguur. Ik kan daar dat constateren en ik denk, wat een klootzak. Want vaak schrijft hij dan iets, een heel verhaal, wat eigenlijk slaat op iets wat hij gelezen heeft, maar wat daar niet staat, weet je wel. Of maar een heel klein stukje beslaat van wat ik in zo'n gedicht doe. Maar de rest heeft hij dan niet begrepen. Nee. En dat is dus niet zijn. En dan is het dat niet begrijpen van hem, dat wordt dan aangewend als een soort kwaliteit, weet je wel, van ja. Hij. In plaats van nou, dat hij. Wordt hij voor ingehuurd. In plaats van dat hij. Nou, voor niet begrijpen wordt hij ingehuurd. Hij moet dan eerst maar wat meer ervaring opdoen voordat hij daarover die dingen gaat schrijven. Want ja. Hij weet gewoon niet wat er staat. Hé, en is dit je nou net zo aan je hart gebakken als het schilderen? Ben je daar net zo gevoelig of. Nou, ik vind het voor mij bijna hetzelfde. Ja? Ja? Is het hetzelfde eigenlijk? Het is dus, ik vind het eigenlijk wel, het is een ander voertuig. Maar de werking die het op mij heeft is precies hetzelfde van het scheppend proces. En het gevoel wat het geeft afterwards. Ik denk dat schrijven misschien nog iets meer aan mijn hart zit gebouwd. Omdat ik dat veel langer doe. Ik vind het schrijven ook, de schilderijen die heel kleurig en enzo-achtig, zou ik maar zeggen, zijn. Ik vind. Ja, ze zijn niet enzo-achtig. Nee, ze zijn helemaal niet enzo-achtig, maar gewoon om maar wat te zeggen. Ja. Ja, ik vind ze eigenlijk wel een beetje enzo. Nou ja, goed. Omdat op koppen voorkomen. Ja, leuke koppen en veel kleuren. Nou ja, verder weet ik er ook niks van, maar zo ziet het eruit. Nee, jij ook niet. Maar de melancholie is in de gedichten iets groter, of vind je dat niet? Ik vind die gedichten zo vaak over de dood gaan. En ja, het is ook boven de schilderijen op mij iets. Ja, je kan het allemaal. Het is allemaal net zo lang als het breed is, maar die hebben voor mij. Maakt op mij een feestelijker indruk. Feestelijker? Ja. Misschien door de kleur, ja. Ja. Ik vind het wel leuk om in de schilderijen verschrikkelijke dingen. Wat eigenlijk verschrikkelijke dingen zijn, een beetje feestelijk te verpakken. Dat doe ik in die gedichten niet, dat is waar. Maar ik vind melancholie ook niet direct een verdienste, eigenlijk. Nou, ik vind melancholie fantastisch, maar ja. Ja? Ik ben heel melancholiek en ik heb een winterdepressie. Maar die ben ik nu aan het bestrijden met Artsien Boldo. Dus. Even tot slot, je krijgt een plaquette, hè? Heb je een geboortehuis in Vlissingen? Ja, nee hoor, dat is niet. Oh, tegenover je geboortehuis, aan de boulevard. In het trottoir wordt een steen gelegd met een. En wat staat erop? Dat heb jij mij gevraagd met een regel van mij. En dat is een regel uit die bundel ook weer. En wat staat erop? Dat is niets. Misschien geen verheven plek, maar hier begon het. En dat. Heb ik nog even tijd om dat gedichtje... Zullen we dat dan tot slot doen? Je hebt ook ergens gezegd dat 1939 het begin van de jaartelling is. Ja, dat is weer een ander gedicht. Ja, ja. Mijn ook. Maar, dat klopt, ja. Maar dit is dus niet... deze tekst slaat dus meer op het begin van een beweging die ik in het leven zie... die op een moment weinig aan bod komt, maar die weer terugkomt... Okay. Dan op het feit dat ik daar geboren ben, hoor. Dat is... En dat kan ik laten horen als ik dat gedicht voorlees straks. Gaan we doen. Oké. Okay. Heel graag. Ben jij er klaar voor? En wat, om dat gedicht te lezen? Ja. Oké. Okay. Ja, ik moet, zoals gebruikt moet ik het weer even zoeken natuurlijk. Oh ja. Nee, we hebben niets voorbereid aan dit gesprek, maar dat is juist zo leuk. Nee, dat is ook... Kijk. In deze doos van formica, plastic, zeil, broeide de jukebox. Een grauw, een geel, een grom, daar had je het. Je bron van onbestemd verzet. Van snackbar naar snackbar, kriskras door de grote nacht gesmeten, bulderde de storm. Zoete reuk van roomijs, walm van smullend vet. Misschien geen verheven plek, maar hier begon het. En dat is, die laatste twee regels zijn dus dan eens in de steen. Dus na Michiel de Ruiter heeft nu ook Hans Verhagen een gedenksteen in Vlissingen. Dus de plaats waar hij geboren is en waar hij een prachtige film een keer over gemaakt heeft voor de VPRO, hè? Ja. De Trap. Trap naar zee, ja. Trap naar zee. Hans blijft aan tafel. Straks horen we hem nog eventjes, hoop ik. Wij gaan even verder met het programma. De dichtbundel heet dus Echoput en Luchtkasteel. En volgende week gaat de tentoonstelling open in Galerie, wat ook weer? Galerie Hannelore Meijaard. Hannelore Meijaard. Een kleine galerie die leuke dingen doet. Ja. En daar hangen wat nieuwe werken. Wij gaan even kijken naar het filmpje, want Carrie...
ging ook naar zee, maar naar IJmuiden. Naar de presentatie van de Odyssee van de Hollandse vissers. Carrie en Sylvia Holstein. Dat IJmuiden familie is van Rotterdam, ruik je als je de stad binnenkomt. Die zilte zeelucht, de frisse westenwind, heerlijk gewoon weg. Kijk, in zo'n weids duinlandschap kunnen toch ook alleen maar vissers wonen? Toen in mei 1940 de oorlog echter begon, mochten de ruwe IJmuidense zeebonken ineens niet meer op lekkerbekjes vissen. Nee, ze werden door de Nederlandse overheid ruksichtloos met schip en al naar Engeland gestuurd. Over deze odyssee schreef Dick Schaap een boek. En dat bood hij in het Zee- en Havenmuseum in IJmuiden aan de overlevenden aan. Het verhaal over gewone mensen die 5 jaar vanuit Engeland onder de meest belabberde en gevaarlijke omstandigheden hebben gevaren. Thuis kwamen in een volkomen vernield land en gewoon, alsof er niets was gebeurd, meteen weer op de Noordzee gingen vissen. 5 jaar lang moesten de IJmuidense schippers in Engeland blijven om daar mijnen te vegen. En als hun schip niet toevallig opgeblazen werd en ze dus roemloos moesten sneuvelen, mochten ze terugkeren naar een verwoeste en verlaten stad. Mijn vader is niet meer teruggekomen, want hij is op 20 mei 1944 op Hare Majesteit Marken op een mijn gelopen. Mijn vader was mijnveger. Ja, dat zal best zo wezen, maar die vissers zijn nou oud. De haven van IJmuiden is weer opgebouwd en die oorlog is 50 jaar geleden. En die wordt dit jaar maar herdacht, herdacht en nog eens herdacht. Ik heb godverdomme het gevoel dat ik in het Anne Frankhuis woon. Zo vaak heb ik het de afgelopen tijd op tv moeten zien. Zo verwoordt onze herdenking tot een playbackshow van sentimentele, mummelende tachtigers, waar je haast necrofiel voor moet wezen om er nog ontroerd door te kunnen raken. Nou, niet in IJmuiden hoor. Nee, want tijdens het feest ter ere van het boek en van de schippers droeg Adriaan Morien voor. En dat is toch een heerlijk geriatrisch lustobject. Bovendien werd ik door opa Sil de Strandjutter en co. op spannende smokkelverhalen vergast. Nee, dit opstandig tuig kon het gewoon niet laten om mij lekker te maken met de teringstreken die zij de Duitsers die 5 jaar geflikt hebben. Waar ze trouwens tot nu toe nog nooit een bedankje voor hebben gehad. Van de Nederlandse overheid niet, van niemand niet. Nou, IJmuiden, klein havenzusje van Rotterdam, laat ik jullie daar dan 1 ding over zeggen. Bedankt. Do you remember? En volgende week gaat Carrie met Sylvia en de camera weer ergens heen. Hans, wil jij iets uit die bak trekken? Ja. Maar, gewoon blind of... Ja, lees maar even als je wil. Angelo Branduardi, dat is dus die, neem ik aan dat die schilder is of niet? Ik weet het. Moet ik dat lezen dan? Nee, niet helemaal, maar even waar ze naartoe moeten. Waar ze naartoe moeten? Oh, dat is een agenda. Ja, dat is een agenda. Ja, dan moeten ze naar de Italiaanse troubadour Angelo Branduardi. En die, wat is dat? En die maakt al 10 jaar lang tournees en die moet naar in maart, april is dat. Een publiciteit is Jacques Sens. Ja, dat kan me niet schelen. Wie ik geef eens hier. Infotournee. Staat maar waar bij, is het? Waar het is. Nou, dat is gewoon... In ieder geval Angelo, daar heb ik nog nooit van gehoord. Branduardi. Maart, dus 19 maart in Rotterdam. Oké, Hans, dank je. 22 maart in Eindhoven. 30 maart in Haag. Wij gaan door. Als ik dat moet doen, dan doe ik het. Oh. Wat is dat nou? Go! 2 april in Haarlem, in het Concertgebouw. En 3 april in Amsterdam, in de Stad Schouwburg. Dankjewel. Volgende week dus naar Rotterdam. Dora Dols heeft wat spullen meegenomen. Ja, spullen, mag je het spullen noemen? Het is een winkeltje, noem ik dat langzaam maar. Ja. Ja, spullen kan je noemen, ja. Beeldend kunstenares, Spaans van oorsprong, hè? Ja. Hoe lang woont u eigenlijk in Nederland? Ik ben een beetje de tel kwijt, 29 jaar of 30 jaar. Oh. Ik weet niet precies, maar wel heel erg lang. Heeft dit nog iets te maken met het geboorteland? Dat zeggen ze, dus dat zal wel waar zijn. Dat heeft wel een beetje met mijn geboorteland te maken. Want wat zijn dat? Dat zijn zilveren bladen, zoals je ziet, van glas gemaakt. En toen ik vroeger als kind door de Ramblas liep, daar waren die grote... In Barcelona? In Barcelona, daar ben ik dus geworden. Er waren die grote kransen voor begraafplaatsen, of begrafenisplaatsen.
En het waren allemaal van echte blaadjes en dan verzilverd. En ja, ik denk nooit eigenlijk na als ik wat doe. Dat is altijd achteraf. En toen ik bezig was met die bladen, ik dacht, dat kan ik wel gebruiken als een soort krans voor al mijn overleden vrienden van de laatste 12 jaar. En dat heb ik dus gedaan. Maar de gedachten komen altijd achteraf. Ik ben niet iemand die zoveel van tevoren denkt van ik ga dit en dat doen en die gaat dat of dat betekenen. Nee, nee. U schildert, u maakt keramiek en tegenwoordig glasobjecten. Hè? Ja. Is er een rangorde wat kunst betreft? Hoe vindt u het een van een hogere orde dan het andere? Nee, ik vind... Het is allemaal kunst. Ik vind wel dat alles in mijn werk uitstaat of mijn schilderijen. Ik bedoel, ik ben misschien wel bekender geworden met mijn keramiek. Maar zonder mijn schilderijen had ik dat niet kunnen maken. Dus dat is voor mij de bron, de basis. Ja, ja. En dat inspireert me weer voor schilderijen te maken. En dat glas is eigenlijk de laatste tijd begonnen. Want ik verzamel al jaren die boerenzilver. En dat is nu heel moeilijk te vinden. Boerenzilver? Zo heet het. Dat was arme lui zilver. Mensen die konden geen zilver kopen. Dus dat maakten ze glas en dan verzilverden ze dat als de thermoflessen. En dat vond ik wel, het is nou zo moeilijk te vinden. Ik dacht, nou, dat ga ik zelf maken. Ja, ja. Of laten maken. Ik doe het niet zelf, hoor. Op die tentoonstelling is er een heel groot rond plateau. Waar ze, er liggen geloof ik wel 20 of 30 bij elkaar of zo. Met een paar van die lelien ertussen die hier ook op tafel. Ja, die lelien zijn voor ons geen symbool van de dood. Maar hier in Nederland wel. Dus ik daarna ga combineren wat voor mij is en wat voor Nederland is. En eigenlijk heet die stuk 1982, 1995. Want dat is de periode waar heel veel kunstenaars in mijn omgeving dood zijn gegaan. En dat wou ik iets doen voor hun. Een grafmonument maken? Nou, ook niet echt, maar voor mij meer. Mm. Voor mijn eigen gevoel tegenover hun die dicht bij mij waren. Ja. Is het nou... Dat Spanje, hè, dat speelt dus nog altijd een grote rol in dat werk. En in alles, in de kleuren, in de vormen... In de schilderijen vooral ook, vind ik. Is dat nou heimwee of is het een soort schatkamer waar je uit put? Nou, ik denk een combinatie van allebei. Ik denk dat als ik in Spanje was gebleven, had ik misschien niet met zulke kleuren geschilderd. Maar na Tapies, iedereen schildert bruin en zwart daar. Maar ik ben wel verwant met de Middellandse zeegevoel. Dat wel. En misschien heb ik het hier beter ontwikkeld dan daar. Dus het zal wel ook met nostalgie te maken of wat dan ook. Ik heb wel nostalgie natuurlijk voor Barcelona en die straatjes en die geuren. Mist u hier de kleuren niet? Ik mis wel een beetje het landschap. Want hier is altijd met te vol gebouwd en te veel deken en te veel... Maar ik keek vandaag toen ik hier naartoe reed naar de hemel en dat is wel heel mooi. Was de hemel mooi vandaag? Prachtig, ja. Met die bomen zo tussen. Ja. Ja, ja, ja. Dus ja, je hebt altijd een plek waar je kan kijken. En de ruimte, de zee, Zeeland. Ik ben dus helemaal gek op Zeeland. Oh ja? Ja, absoluut. Ja, en als u nou daar zou wonen, wat zou u dan schilderen? In Spanje. Zou Nederland dan nog ooit in voorkomen van die 30 jaar dat u hier Ja, maar ik ga niet terug. Waar moet ik? Dus nou, je kan natuurlijk wel zeggen, als je dat of als je dat, als je niet hier was gekomen. Ik probeer te binnen die nostalgie, het is wel een beetje reëel of romantiek of noem maar op. Te wel heel reëel te blijven. En misschien was ik een andere mens geworden. Hoe misschien bent u eigenlijk terechtgekomen? Ja, liefde. Liefde? Ja. Voor deze meneer Herman. Voor meneer Herman Dols, dus uw dochter. Dat dus is dus mijn ex-man. Maar hij was ook geen Nederlander, hoor. Hij kwam ook uit Peru, uit Tsjechische ouders. Dus we kwamen eigenlijk naar Nederland voor een jaar. En die jaar is voor mij mijn leven. Ik woon hier nu al veel langer dan in Spanje. En, maar ja, je doet dingen voor liefde. En ja, toen kwam ik hier terecht. En jeetje, wat was heel moeilijk voor mij. Want had u ooit van Nederland gehoord? Wist u wat u moest verwachten? Ik wil best dat het in het noorden was. En ik hield wel van het noorden. In orde was het? Nee, het noorden. Oh, het noorden. Noorden. Ik dacht dat het in orde was. Ja, u kwam uit het Franco-Spanje, dus het zal hier wel iets meer in orde. Nou, in die tijd kwam ik uit... Ik was in Zuid-Amerika in die tijd, dus ik kwam uit, Bolivia. Ja. Nee, maar wat is wel in orde? Ik bedoel... Het noorden? Het noorden. Maar, het begint ook een beetje troebel te worden. Ja, dus dat weet ik niet, hoor. Ja, nou, alles bij elkaar. Ja. Binnenkort moet ik oprotten naar Spanje misschien, hè? Ik ben heeft u een verblijfsvergunning? Moet ik dat toch even vragen? Moet ik de gasten even vragen? Of jullie een verblijfsvergunning hebben? Heb ik.
Dus je bent jezelf aan je omstandigheden. En ik ben gewoon hier. En ik heb ook geleerd door verschillende mensen die hebben mij daarmee geholpen. Ik heb ook geleerd om van Nederland te houden. Dus ik hou echt van Nederland. U bent ook op een rare manier een soort royalist. Oh. Want op die tentoonstelling staan de mooiste kronen. Nou, daar zou Beatrix nog enorm in scoren met zo'n kroon. Mag zijn actiekopen, ja? Is te betalen voor, dat zo'n kroon? Ach, nou, weet ik veel. Prachtige glazen kronen. Nou, het rare is dat ze heel sterk zijn. En ik denk, als je ze laat vallen, zijn ze kapot. Nou, dus ze zijn ook weer eigenlijk helemaal niet sterk. Nee, maar zo is ook met macht. Macht, hè? Want lastig zeg ik macht. En iemand zei, wat heeft dat met machtelijkheid te maken? Ik zeg, nee, met macht. Dat is met het noorden en in het orde. Ja, dat komt hoor. Dat en dat gaat eigenlijk een beetje mijn hele werk over. Over macht. Vanitas. Nou, niet direct over macht, maar over de... Niks is voor altijd. En alles heeft niks is eeuwig. Dus het vanitas symbool van de 17e eeuw, dat is nu net zo goed geldig. Dus wat is nog kwetsbaarder dan macht? Dus ik dacht... Wat is een vanitas symbool? Vanitas symbool is alles die alles vergaat. Dus in die, een beetje, ik ben een beetje katholiek calvinist geworden langzaamaan. En die oude schilderijen, de 17e eeuwse schilderijen... Die met vrolijke bloemen, dus precies wat u zegt, dat om dramatiek te schilderen, je hoeft nog niet met een doodskoop te komen. Dat waren dus die prachtige vruchtenschilderijen. Maar die ging allemaal over vergankelijkheid. Vergankelijkheid. Ik probeer even een schilderij. Ik weet niet of wij. Dit is de Verwijhal in Haarlem, waar u een. Oh, dat zijn schilderijen, die hoef ik niet te laten zien. Even kijken. Laten we nu een schilderij op de monitor zien. Ja, nou bijvoorbeeld. En altijd dezelfde kleuren en symbolen. De symbolen, ja. Want ik zeg altijd, als iemand zegt, ja, je gebruikt altijd de waaier. Je kan vruchten. Alles, vruchten goed, maar je kan alles in soort geometrische vormen ook. Ik vind mijn werk eigenlijk heel geometrisch. Hier noem ik ook geometrisch barok. Dus je kan alles in spiralen en driehoeken en dus uit elkaar halen. Ja. Wat was ik nou vertellen? Ik weet niet meer. Over de schilderijen en de symbolen hadden we het en de vergankelijkheid. Nou ja, dat je gebruikt wel bepaalde elementen. En die elementen dus, net als je met poker speelt, je hebt ook maar een paar kaarten. En die mengen en je maakt spel. Ja. En dat is ook met cijfers. Je hebt ook maar 1 tot 0 of 1 tot 10. En je kan ook allerlei... Ook maar 26 ja, dus ik gebruik bepaalde. Dat zijn mijn ingrediënten. Ja. Net als jij een omelet maakt, je gebruikt ook wel olijfolie. Ja. Nou, dus precies hetzelfde. Zeg, over ik omelet maken gesproken, tot slot. Wat mij nou het meest, nou, niet het meest intrigeerde. Want ik heb buitengewoon genoten van wat ik in Pulgrie heb gezien in Den Haag. Maar hoe maken ze deze dingen? En die... Dat is heel ingewikkeld. Hoe doet u dat nou? Nee, ik doe het niet. Ik doe het bij een... spiegel is het ook leuk. Kijk eens, ik doe het echt bij zo een meester in plaats. Je kan het toch gebruiken om je... Nee, je kan het niet vallen, hoor. Om je bijen te slaan. Het is vast heel duur. Het is duur. Ja. Nee, maar dat doe ik bij een meester glazenblazer. Dat is Bernard Hessen. En die man is een soort vulkanus. Als hij in zijn oven zit met zo'n stok en dat blaast hij. En dan zat hij te vlukken de hele tijd. Want het is best heel zwaar. Kijk, dat is een van mijn kleine dingen. Ik heb ook zulke glazen. Ja, die grote urnen. Die hele grote dingen. Schaakstukken van zilver. Ja. Dus dat is heel, heel zwaar. Want die staat dus aan zo'n stok. Moet hij allemaal... En heel snel, want het is ook heel kwetsbaar. Maar ik ben ook gefascineerd door... Maar hoe krijg je de vorm er dan in? Ja, dat zeg ik dus hoe het moet. Hè. Je zegt hoe het moet. Ja. Het is niet dat je met een schaar achteraf in het dat warme glas knipt. Dat heeft hij ook inderdaad hier met zo'n glas, met zo'n schaar geknipt. Maar dat is dan net zoals dat Hans een tram door een ander moet laten beschilderen. Is dat niet vervelend? Dat is heel vervelend. Want kijk, bij keramiek kan ik wel altijd zelf ingrepen. Ik bedoel, ik laat ook gedeeltelijk uitvoeren. Maar ik doe zelf heel veel schilderen, zeker. Ja. En ik kan altijd ingrepen. Maar hier kan je niet zeggen van, ik doe het wel. Want dat gaat helemaal niet. En nee. Dus, maar wat mij fascineert is altijd de metamorfose van de dingen. Dus dat is eerst zacht en heet. En door de vuur, ja. En eerst is poeier. En door het vuur gebeurt zoiets. En met keramiek ook precies hetzelfde. Dus en brons, ik heb ook met brons gewerkt. Dus die fascinatie van de metamorfose, en dat is met mensen ook een beetje. Hè? Je bent ook niet wat je vroeger was. Wat dat betreft is schilder natuurlijk toch dichtstbij. Er zit gewoon niks tussen jou niks tussen jou en het materiaal. En daar heb je ook met niemand iets mee te maken. Nee. Dus je staat... Het is een heel eenzame vak. Maar en dat is ook wel weer
misschien het vervelende van? Wel en niet. Je hebt zo'n ja, meditatie, een beetje een woord, maar je staat in je atelier alleen voor je werk. En je kan ook aan niemand de schuld geven als het niet lukt. En je reist in je hoofd. Ja, ik bedoel, in het moment dat je niet meer denkt, dan begin je echt te schilderen. Als je niet meer denkt? Als je niet meer denkt. Dus dat je je laat gaan. Het is een soort dialoog, hè, van met je schilderij en met jezelf. Ja. En ja, soms wil de schilderij helemaal niet. Dat moet je leren om met je schilderijen om te gaan. Maar ik maak niet te veel mysticiteit omheen. Ik vind gewoon schilderen heerlijk. Ik zou niet anders kunnen. En het is gewoon ook heerlijk om het te zien. Ja. Daar. België is een kleine tentoonstelling. Een kleine tentoonstelling. In zaal, maar wel alles is er wel een beetje. Ja. De bankjes, het zilver, het glas en de schilderijen. En die kronen. Oh, ja, de kronen, de glas, ja. Bedankt. U bent, je bent ook moeder. Dat ik ben moeder, ja. Heel goed uit van twee kinderen waarvan ik Sonja al noemde en Pedro zal hier misschien zijn. Weet het niet? Ja, helaas, want die heeft zelf ook een galerijtje in Rotterdam en heeft vandaag een opening. Maar ik zeg het omdat hier achter mij staat. Gefeliciteerd, zegt Peter de Bos. Hij is van Claw Boys Claw, weet je wel, die popgroep, die CD. Even stil nog. Die CD Nippel vorig jaar heeft gemaakt. Hij is hier al een keer eerder geweest. En hij is een van de artiesten die we hebben gevraagd. Zing iets wat je eigenlijk nooit doet, wat niet in je vaste repertoire zit. Eigenlijk alleen onder de douche, zeggen wij dan altijd maar. En nou, dat heeft hij gedaan. Waarom? Hij heeft gekozen Mother van John Lennon. En Peter, mag ik even vragen waarom? Nou ja, omdat het is. Het is natuurlijk een fantastisch iets, of een nummer met een waanzinnige tekst. En het gaat over de hunkering van de persoon, in dit geval de John, ten opzichte van zijn vader en zijn moeder en daar weer tussen. En, nou, die papa van mij die is er dus niet meer en dat is dus heel jammer, maar ik heb nog wel steeds een mama. En ik hunker daar ook nog steeds ontzettend naar, te meer ook om het begrijpen van elkaar nog en begrijpender te maken als dat het is. Dus. Zing, jongen, zing. Don't go, Daddy, come.
tried to run. Oh, so I, oh, I just gotta tell you goodbye. Goodbye. Geert de Groot, gitaar, Peter de Bos, zang.